Deze kent elke keerser wel. Het is een mof die het al jaren in de sport mooi doet. Hij is van leer, maar we gaan oer op deze van kunststof. Maar bevalt hij eigenlijk hier in Frencher? Veel beter. Hij is veel harder. En als je hem hier hebt, als je hem hier raakt, dan doet het ook helemaal geen pijn. Bij leer kreeg je daar heel veel last, maar nu echt niet meer. Ja, ik vind hem echt net chill. Waarom net? Ze is het te smal. Ik vind de orenwand nog wel fijner, maar dat komt denk ik gewoon omdat ik deze nog correct hoor en dan mag ik nog wennen. Hartelijk welkom, fijn dat je hier zo grootschalig kan bent. Nou worden de wanten nog van leer maken. Daar binnen strikte regels voor om de sport eerlijk te houden. Hoe dik kan de wand? Hoe moet het leren maken worden? Maar dan even het keersboen KNKB kan het met kunststof nog volle beter. Minstens zo belangrijk is dat wij de moffen gelijk hebben willen. Dus leren mof is een natuurproduct die kan toch wat voor omstandigheden ik maar krijgt hem een oorswijze als een oorsienmof, waardoor je toch wel wat lietse verschillen ha in het product en dus uiteindelijk ook de slagkracht van de keerser en wat dus ook bepaalt hoe vier het in je slanken. Leer kan toch biegelies rein viesten te zwier worden. Jonken dat is leer een natuurproduct. Nevens de uitvinder van de naaienwand kan het een stuk dwarsemer. Ja, dit is in die zin een relatief eenvoudige manier van een wandmaaitje. En ja, dat betekent dus dat je net afhankelijk bent van ambachtelijke krachten. Daarom is dit verhuurd, om even te testen. De wand is nog in ontwikkeling en er kan een protte verloren worden. Maar oer een ier hoopt het KNKB de wand in te vieren bij de jongerein. Oormateriaal en we zullen sissen het mat even wennen. Maar de band zullen ze stadig gewoon vol wennen matten. Want waar weet is deze, hoe een peer hier, helemaal vervangen voor deze.